Waaraan merk je nou dat iemand Alzheimer heeft, dat iemand dementie begint te krijgen? We zagen Lou net al dwalen. Frans Verheij, jij bent hoogleraar ouderenpsychiatrie. Je bent ook hoofd van het Alzheimercentrum in Limburg. Dat greep jou trouwens ook aan, hè? Ik mag jou zeggen, heb ik begrepen. Ja, ik ben Frans. Ja. Goed, ja. Maar dat greep jou ook aan, terwijl jij... Dat is het meest aangrijpende beeld van de hele mist. Maar de hele film is natuurlijk heel indrukwekkend. Hè? Ja. We zien Lou dwalen. Dat zijn echt al tekenen van mensen die dementie hebben. Ja, Lou was toen echt in een soort eindstadium in het verpleeghuis. Ja. En dan ben je al, daar zit tussen het begin en zoals Lou is, denk ik, bij hem zit ook een jaar of 8, schat ik. En het begint natuurlijk heel sluipend, zonder dat je weet wat er precies aan de hand is. Maar uiteindelijk is het, meestal begint het met vergeetachtigheid en niet goed meer, wat we noemen zelfredzaam zijn, dat je voor jezelf kunt zorgen. Ja. Wat gebeurt er eigenlijk in het hoofd van ons? Weten we dat? Ja, we weten tot op zekere hoogte wat er allemaal plaatsvindt. Dat heeft iets met eiwitafzettingen te maken en bepaalde zenuwcellen gaan verloren. En dus we weten wat we ongeveer zien. Het probleem is dat we niet goed weten of dat nu echt de oorzaak is of er wel iets mee te maken heeft, maar niet de oorzaak. En we weten ook niet hoe die eiwitafzettingen uiteindelijk ontstaan. Dus de oorzaak weer van die eiwitafzetting. Dus een heel ingewikkeld verhaal. We weten heel veel, maar we weten ook helemaal niks. Ja. Waarom zouden we nou vandaag, als mensen thuis zitten te kijken, dat geld moeten overmaken? Nou, een van de belangrijkste dingen die we afgelopen jaren geleerd hebben, is dat preventie heel belangrijk is. En dat de manier waarop je eerder geleefd hebt, ook mede bepaalt de kans dat je dement wordt. Misschien moet ik nog preciezer zijn, dat je zegt, wanneer je dement wordt. Hè? Want de dementie heeft natuurlijk toch iets met veroudering te maken. En het is denk ik redelijk om aan te nemen dat als je maar oud genoeg wordt, zeg dat we met z'n allen 130 kunnen worden, dan is naar schatting wel de merendeel, 95%, zal dan dementie hebben. Ja. En, maar dat geld, zeg je, dat gaat bijvoorbeeld ook naar een pil, zou dat kunnen? Een pil binnen 5 jaar die ons gaat beschermen tegen Alzheimer? Ja, dat denk ik niet. Dit geld, dat gaat echt naar een preventieproject, omdat we daar het meest van verwachten. Ondertussen zijn anderen ook bezig met het ontwerpen van een pil, met name de farmaceutische industrie. Maar dat schiet eigenlijk nog niet zo erg op als je de het zijn heel veel kleine stapjes en tot dusver is voortdurend weer gebleken hoe ingewikkeld het allemaal is. Ja. En hoe ontzettend lastig het is om uiteindelijk, je kunt van alles ontwikkelen en ook 2 weken geleden, een indrukwekkende resultaat waarin je die eiwitafzetting weer uit de hersenen kunt halen. Nou, dat is natuurlijk goed nieuws, want daar begint dit mee. Maar de hamvraag is voortdurend, leidt dat dan ook tot iets waar patiënten aan hebben? Ja. Tot een beter leven, tot meer kwaliteit van leven. En is dat zo? En tot dusver is nog geen enkele pil gelukt om dat te bereiken. Dus zou je nu kunnen concluderen, Frans, die pil die is nog niet in beeld. Laten we dan op dit moment het leven van die mensen zo mooi en zo goed mogelijk maken. Precies, want je moet er rekening mee houden dat er over 5 jaar of over 10 jaar of misschien over 50 jaar nog steeds niets is. En sowieso zullen we altijd wel de zorg goed moeten regelen. Ja. Dus dat is een van de dingen die we vanavond ook nastreven. Ze hebben echt een leven waarbij mensen zich met dementie ook welkom voelen en op hun gemak voelen. Noem eens een voorbeeld, dat mensen thuis denken, maar nou snap ik wat die hoogleraar daar bedoelt. Ja, dat zit op verschillende niveaus. Je hebt de dementievriendelijke samenleving, willen we vanavond ook echt aandacht voor. Dat als je in de supermarkt komt, dat je als het ware opgevangen wordt door personeel dat gewend is om met deze ziekte om te gaan. Want het zal ook echt toenemen in de maatschappij. Dus mensen die er beter op voorbereid zijn eigenlijk. Beter op voorbereid. Ja. En als je de ziekte hebt, als je dan de verschijnselen hebt, dan denken we ook dat als je daar goed in gecoacht wordt en daar ook goed op voorbereid bent, dat het ook allemaal draaglijk en ook leefbaar is. Dat is eigenlijk het doel van vanavond. Het draaglijk en het leefbaarder maken van het leven van mensen die Alzheimer hebben. En natuurlijk ook hun omgeving.